Nou spraken we eerder vanavond Danny Heden en die zei ik zou het zo leuk vinden om toch met mijn schoonvader en toch een beetje met mijn schoonbroer misschien toch weer eens een keer een Havenzangers 3.0 op te gaan richten. Havenzangers 3.0? Ja, het zal maar zo ook. Ik bedoel, de toppers doen het ook, dus waarom niet? En die doen het ook nog goed. En dan gisteren las ik een stuk in de krant. De toppers putten hun kracht uit de muziekcultuur, de Nederlandse muziekcultuur van de Havenzangers tot Afrojack. Dus ja, Havenzangers 3.0 kan er maar zo in zitten. Hè? Ja. Maar is dat iets ook wat, Wesley, wat jou betreft zou kunnen? Of zeg je nou, Mulder en Mulder, daar zijn we druk genoeg mee? Nou, Mulder en Mulder zijn we wel druk genoeg mee. Maar Havenzangers 3.0 vind ik prima. Zolang die klompen en die kiel maar in de kast blijven, want die vind ik onmogelijk. Ja, ik kan me voorstellen dat 3.0 inderdaad ook geen klompen meer kent. Nee, misschien dat we er een leuke klomp schoen van kunnen maken of zo. We moeten er maar iets op bedenken. En hoe sta jij erin dan, de Havenzangers 3.0? Wat bedoel, ja, jij staat er een beetje dubbel in natuurlijk. Ik heb ook jaren in die klompen gestaan natuurlijk, dat is het verschil hè. Nee, natuurlijk, alles is nog mogelijk. Je bent allemaal met muziek bezig. En er zijn heel veel leuke dingen nog mogelijk. Misschien ook wel weer een keer Havenzangersachtig. Je weet het niet. Maar ik heb wel te maken met Mulder en Mulder, dus ja, dat wordt zonder klompen.